curita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, curita. Pica, pica. Pica, pica. Tá cheto, essa aqui tá pica, pica, curita. Pica, pica, curita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, curita. Pica, pica. Pica, pica. Tá cheto, essa aqui tá pica, pica, curita. Pica, pica, curita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, curita. 21. Por consiguiente, la que no mencione será la virreina y suplirá a la reina si por alguna razón no pudiera cumplir con las obligaciones de su reinado de Teen Universe 2021. Entonces, Teen Universe 2021 es ¡Curazao! ¡Bravo! Muchísimas felicidades, Curazao. Felicidades a la nueva reina. Felicidades a la nueva soberana de la belleza universal. Boa noite. Sorry pa e contratiempo con nossa hayanos con nossa kailat, pero no stay. Maneira vos dan por mira agora hey, nos ti un damita kuta hasinos orgulhoso de ta Yuko Show. Sigur. Pa e damita aqui. Eita, pedamita aqui, Regina, Isenia, mais para bem, essa aqui tá comienzo, seguro, mais para bem, então para demonstrar que nós também, nós temos da mita bonita, então talentoso, seguro, para bem, para bem. Então, nós estamos orgulhosos que vai representar nós do Chicorsou. Seguro. Shonan, láganos começar mesora, seguro, nós está, lamentavelmente, Rutven, Ellensburg, tabatatei do programa, e lo tabatatei para hora só, pero ela ele também mais provém a todo que nós ganhamos contratempo e não pode presente então diz para meia hora é impossível para explicar tanto informação que tem riba e assunto aqui de vacuna. Seguro. Me quero mandar um saludo para Maria, boa noite. Sim, bem sério que sou. Tem hopi, gente muito bonita e elegante. E talentoso, Maria. Seguro. Hank, me mira botar metei. Hank, pa bem. Pa sombra Hank, ahasi ai esse aqui, se me nota era, do dia 24 de agosto, Hank a cumpleaños, dus dia mais. Den pica, nos team te mandava pa bem, braço forte, me te espera, que va disfrutar com você, querida. Seguro. Mayra, Zutrum, conta, bella dama, mi amor, botambe, saludos, coração. Seguro. Pa vos nan tour, welkom. Nós está guardando riba John 90 para 30. Então, eigenlijk, me quero combinar o programa AWE, party
papiamento un party holandês. Oh, sorry Henk, tabata no 24 ma 25, ma poi un dia ma pro me. Pero mi sa che tabata un dia nei. De men Iris Orman, buonanotte. Sì, non sto guardando riba John 90, John 30. En John tabata eigenlijk e party Hollandees. Ato e papiamento tegelijkertijd, onke John te bieden su papiamento not 100%, pero a mí no te quiere nada de cena. Pero John, welkom. Welkom, Hey, dank u. welkom. Farida Midushi. Farida, mijn buurvrouw. Hey, Farida, je bent er. Yes. Ja. John Novinta. Wie is John Novinta? Vertel. Goeie vraag. Goeie vraag. Ondernemer, entrepreneur, ja, bezige bij. Van alles en nog wat. Voor alles en nog wat. Oké. John, helaas, Rutven kon niet meer wachten. Dus hij moest Ja. gaan. Dan blijf jij over. Dus ja, Kiko nos pobisa. Ja, mita commissaire ku e papiamento anto e ore abo John bota dali na holandês anto ku e contesta mesora sutras. Bom, hopi viaja na tabisa si nos tura passa e cocktail prek na baby, o tempo que nós estava tá chiquito. Di con essa aqui tá outro. Di con que diferença tem entre cocktailprik en vaccin? Wat is het verschil tussen die cocktailprik van vroeger, als we zijn baby, en die vaccin van nu? Ze zijn uitgetest. Heel simpel. Ze zijn uitgetest. Ze zijn uitgetest, klinisch geprobeerd op proefpersonen, dieren. We weten er alles van. Ze zijn uitgetest. En de vaccinatie niet. Simpel. Oké, ja. Ja, dus die komt, Pabo me zit maar tempo. Je hebt meer tijd nodig om meer onderzoek Er te gaat doen. sowieso een lange periode studie van vooraf, voor iets überhaupt bekeken wordt als vaccinatie of een prik of hulpmiddel. Dat gebeurt nu niet. Los daarvan ben ik kritisch. Ik ben niet tegen vaccinaties, ik ben tegen deze vaccinatie. Dus dat moet wel even helder zijn. Waarom? Alles wat in deze vaccinatie zit is gepatenteerd voor 2015. En dat maakt het al verdacht. Eerst heb je de CDC die een patent inbrengt. Daarna heb je al die andere instanties die soortgelijke patenten inbrengen. En eigenlijk hebben ze dan een heel gebied gedekt. En dan kunnen ze geld gaan verdienen. En dan is de vraag, helpt het? Nou, iedereen weet dat als je kanker hebt, dat je geen gratis medicijn krijgt. Als je leukemie hebt of wat dan ook, krijg je geen gratis medicijn. Zijn er medicijnen? Ja. Zijn er medicijnen die goed werken? Ja, die zijn er. Krijg jij die? Nee, kost een godsvermogen. Jij krijgt een aftreksel van een aftreksel wat een beetje remt. Waarom geven ze jou die niet gratis? Bedenk dat eens. Waarom krijg je die niet gratis? Waarom moet je nu onder dwang een vaccinatie gaan accepteren die gratis is? Biljoenen geïnvesteerd voor jou, gratis, helemaal voor jou, gratis. Stop het in je lichaam. Het klopt van geen kanten. Los dat ik
bewijs hebt en patentnummers. Ik wil ze straks wel opnoemen voor degenen die het na willen checken. Maar letterlijk patentnummers van elke enzym of wat dan ook wat gepatenteerd is voor deze rit. Ja, ik ben een criticus. Hoef jij niet te zijn, maar ik ben een criticus. Oké. John, maar waarom ging jij op onderzoek? Betty Midushi, bonochi mi amor, mi temira ko botei, Esther mi amor botambe, Felicia, bendiciona. Welkom, sigur. Waarom? Sowieso. Bom, na missão está isso aí. Estuda dushi. Estou zoia, bere. Bota descote mama ora aqui. Pero ata manet Theo tu bisa bota pone paniek bota pone que je bent een paniekzaaier. Maar is Theo gefascineerd? Ja. Is Theo gefascineerd? Zo ja, Theo. Ik hoop dat je je levensverzekering op orde hebt. Ik hoop dat je je wil op orde hebt. Want iemand moet erven. En het probleem met ons bedoel ik Antillianen, we hebben 90% niet op orde. De meesten hebben geen levensverzekering. De meesten hebben geen wil. Erfenis. Naar wie gaat het? Als jij vandaag doodvalt, met alle respect, ik bedoel het niet zo, maar als er iemand vandaag doodvalt die dingen niet geregeld heeft, gaat alles naar de staat. Iemand erft sowieso. Dus voor mij mag je je fascinatie nemen. Je hoeft niet te gaan doen wat ik zeg. Maar ik zeg, zoek het uit. Ga lezen. Follow the money. Kijk wie er geld aan verdient. Voordat je zegt paniek. Want er is paniek. Kijk maar. Straks mag je de winkels niet meer in. Straks mag je de vliegtuigen niet meer in. Voornaamste reden die ze nu aan het afpakken zijn is niet jouw gezondheid. Is jouw vrijheid. Is jouw vrijheid. De libertaten aan Takita, sigur. Is je vrijheid. Je vrijheid is. De rest is poppenkast. Laat ons maar discussiëren over de kleine dingen, terwijl ze de grote dingen van je afnemen. Ja. Sigur. Pero John, wat denk je dat die vaccinatie met je doet? Veel. Maar over welke vaccinatie hebben we het? Want de vaccinatie die uitgedeeld wordt, die is gemaakt voor COVID-19, de eerste variant. En die is ook niet gemaakt om het weg te werken. Die is gemaakt om het te sussen in je systeem. Zoek maar op wat hij doet. Niemand moet mij geloven. Zoek maar op wat hij doet. Die variant bestaat niet meer. We zitten nu alweer in Delta. We zijn alweer 2 of 3 varianten verder. Dus vraag je eens af, waarom zou je nu nemen wat ze je voorschotelen als het niet is beschermd tegen de Delta variant? Waarom zou je dat doen? Wie in zijn gezonde verstand zou dat doen? Ja, sigur. Stacy Midushi, welkom, long time, pero mi te mira, botei. Ato, manera Betty te bisa, vacuna aqui, para um período de 6 lunas, of portar 3. Daarna vullen ze je met een booster. Agora que nós papia die die 3 of die 4 vacuna. Maar waarom? Dus een cocktailprik wordt je zo. Agora Maya corona, Theo. Maya forma di corona. Por você quita di corona 99,8% survival rate. Oké. John, er zijn verschillende typen vaccin. Team Pfizer, Team Moderna, Janssen, Tudo porcaria. Johnson, P.O. Johnson & Johnson, weet je wat Johnson... Kijk, voordat we het over de vaccinatie hebben, laten we kijken wat de medische wereld
heeft gedaan voor ons? Niks. Niks. Wat ze hebben gedaan is, ze hebben getest op ons. Altijd al. Waarom? We zijn sterker. We kunnen meer pijn aan. We zijn makkelijker te ontleden, want ja, slaven zat. Gevangenen zat. Wat denk je wat er met die lijken gebeurd wordt als ze sterven? En ze hebben geen familie. Die belanden ergens in een school. Biologie. Dus, ja. Ik weet, ik ben kritisch. Maar ik ben kritisch met de reden. En documentatie zat. Dus wie zin heeft, mag bij mij komen voor documentatie. Ik heb ze zat. Zwart op wit. Ik heb ze niet geregistreerd. Ik lees alleen maar. En ja, follow the money. Ja. Het is belangrijk. Ja, aceite barato, aceite seguro. Aceite seguro. Pero, John, riba social media, te worden hoop escrever over die mRNA-vaccin. De forma di genetische manipulatie. Kiko ting di verdade dingen saki. Niet begisabu exact zo na nota laga busa. Voor wat een arts in Amerika heeft ontdekt, is als als de vaccinatie opgenomen wordt en hij maakt zijn rit af, om het maar even in babytaal te vertellen, en hij keert terug via diezelfde reeks, laat hij sporen achter wat weer andere ziektes kunnen veroorzaken. Maar nogmaals, dat is medisch niet bewezen. Ik heb het niet gezien. Ik ben het nog aan het onderzoeken. Dus wat zit erin, ik weet niet. Wat ik wel weet is dat niemand die vaccinatie aan jou geeft, dat jou gaat zeggen. Ja. Mag niet. Staatsgeheim. Manera turcoos eigenlijk. Turcoos, loket a kumininang, nanta tresidilanti, anto loket nota kumininang, het is een geheim. Akinanang Stacy Tabisa, wat ik niet begrijp van bepaalde mensen die het vaccinatie zijn gaan Helemaal mee eens, nemen. Stace. Waarom zoeken jullie niet eerst heel diep voor iets te nemen? In het nieuws zetten ze de personen die hieraan overleden niet waarom. Busca pa bosa promeco bolaga overheid tu mamando di bobida corda ta bo curpa ta bo decisão ta bo responsabilidad. Maneira sempre me avisa. PCI mes maneira Peter R. de Vries die aan mij te liever rechtop sterven dan op mijn knieën leven. Maar sombra ningún hinder nota decidi pa mi of ni miljoena. Boting, tu razão Stacy, a outra PCI mes awe mi quero trazer e programa aqui para compartilhar opinião, brainstorm, pa sombra mi que sa, mi que wak. Aan te open, hè? Pensa, seguro. Aan te open. We zitten hier niet om mensen te zeggen wat ze wel of niet moeten doen. Ik zit hier meer om te vertellen van, ga uitzoeken. Kijk waarom je het gratis krijgt. Je krijgt een vaccinatie, maar je koelkast is leeg. De vaccinatie krijg je gratis, sterker nog, je mag 3-4 keer terugkomen bij twijfel. Maar je koelkast is nog steeds leeg. Je kan dus gratis honderden euro's in je lichaam spuiten, maar ze geven je niet gratis hulp aan dingen die je echt nodig hebt. Dus daaraan al zou je moeten denken, Bruto bisa, die komt te forçar dat zo'n koos, en dan moet je daarmee komen. Ruggenhout zei je, de ruggenhout toch? Ruggenhout zei je toch, Arosco Webu een paar jaar geleden? Ja, ruggenhout, ja. Arosco Webu van na kaas voor vacuna por nada. Van Tercoso, Bintuma. Gaat niet. Dus als je al een kritische denker bent en je onderzoekt, dan het klopt niet. Ze bestelen je letterlijk voor waar je recht op hebt en ze geven je troep. Ja, seguro. Akinana Farida de Bisa, waarom is het een staatsgeheim? We hebben recht om te weten wat erin zit. Ja. John,
Wat is jouw theorie? Kiko de theorie. Ik heb wel wat dingen hier. Ik kan wel wat dingen. De patenten waar ik het over heb. SARS, jongens. SARS. COVID is de vergevorderde status van SARS. Omdat het gemixt is. SARS. Bestaan je het in die SARS? Horen we nu nog steeds van SARS? En nu nog? Horen we nu nog steeds van SARS? Nee. Heb je griep? Griep is weg. Al 2 jaar is er geen griep. Er is COVID. Ik heb een zoontje van 10 maanden die is verkouden. Maar als ik die klachten zou hebben als hij, heb ik COVID. Klopt. Boti miedo, John, boti miedo die tosa den publiek pa in en no biro wak more. Hey, corona é ting en me zit na casa. Keelstraat. Sério, zie. Al die dingen wil je niet doen. Klopt. Ze maken ons bang. Ze nemen je vrijheid af. Ze drillen angst in. En ze gebruiken je buurman en buurvrouw om jou te bekritiseren als je het niet hebt gedaan. Terwijl, wat zegt feit, je wordt gefascineerd en juist jij bent nu makkelijker in het overdragen van de ziekte. Jij met je fascinatie doet nu meer kwaad dan de ongefascineerde. Maar je wil een ongefascineerde aankijken en zeggen, hey, jij bent fout. Jij riskeert mijn leven of de leven van de maatschappij. Maar dat klopt helemaal niet. Jij riskeert ons leven. Jij hebt de prik gehad. Het muteert. Omdat de basis hoe de ziekte werkt en de basis van hoe de vaccinatie werkt, komen niet overeen. Dus het is aan het muteren. We zitten al op Delta. Waar denk je dat die Delta-varianten vandaan komen uit de lucht? De gevaccineerden die muteren en ja, die geven weer door. Dus ja, ik maak daar geen grap in. Ik zit hier ook niet om mensen de pijn te laten verzachten of te overtuigen. Ik zeg gewoon, ga, kijk, lees, onderzoek. Wie zoekt, die vindt. Wie zoekt, die vindt, zeker. Wees kritisch. Zie, Gwendoline Tomasa, welkom. Liesje Kook, juist, zie. Pero, John, atrobe, kiko pa bota Delta variant. Promeco bo contestami meeting at post aki al een eeuwenoude wetenschap. Verdeel en heers. En heers, dat is waar de overheden mee bezig zijn. Helemaal mee eens, Aad. Vooral nu. Rutte en de Jong. Let op wat Nederland gebeurt. Rutte is achterover gaan leunen. Die wil gewoon een nieuw termijn. De Jong, een leraar, hè. Leraar. Geen medicus, geen niks. Leraar. Ja? Die beslist nu over jouw gezondheid. Ja, dat gaat niet. Dat gaat niet. En dan heb je in het kabinet nu, dan heb je Van Hagen, of Haga, en die mevrouw van de Boerenbondbeweging, geloof ik, BBB, dat zijn de strijders. Het zijn niet mensen waar ik op zou stemmen, maar dat zijn de strijders. Let op wat die gasten doen. Die weten het. Die hebben het door. Ja, klopt. John, ook kijk op Bisa die Delta variant. Die onderzoek het Delta variant? Rita, de Delta variant is gewoon weer zo eentje die de booster promoot. Er zal waarschijnlijk weer een variant komen en nog één en nog één. En ze hebben allemaal één doel. Jouw lam spuiten. En, totdat je neervalt. Totdat je neervalt. En ik wil niet over chip gaan beginnen, want de criticus hebben het ook over chip. Ik wil niet over chip beginnen, chip en vaccinatie, dat soort dingen. Die twee wil ik niet mixen. Maar wat wel opvalt, is dat eergisteren DARPA, de
ontwikkelingsafdeling van het leger in de USA heeft al een chip klaarstaan. Niet voor de vaccinatie, maar om de vaccinatie te gaan monitoren. Dus basically wat zij willen is, zij willen jou een chip inspuiten om een melding te krijgen wanneer jij COVID hebt. Maar waarom zou je dat doen? Dat doet je lichaam toch al voor je. Dus de redenen zijn niet duidelijk. En zoals we weten, ze komen met heel veel leugens. Sigaret. Vroeger volop gepromoot, gezond voor jou. Zwangere vrouwen kunnen roken, noem maar op. Vandaag de dag, sorry, krijg je longkanker van. We moeten uitkijken. We mogen ze aanklagen. We zijn voorgelogen. En zo gaat het elke keer weer. Het klopt niet. Ja. Niki Royer, boa noite, meu amor. Niki di ungista bini o abonamento variante. Passou em Cubacuna, Turluna. Botira so. Niki tá poupador first class. Que tu vai. Não, de verdade. Het is razón. De booster wordt nu gemaakt om jou te boosten. Waarom zou je boosten? Vorig jaar heb je een vaccinatie gehad, je hebt misschien dit jaar een vaccinatie gehad. Ze zeiden dat het genoeg was. Met de Delta variant zeggen ze, weg ermee. Alles wat we weten over COVID mag je nu de prullenbak in gooien. Het telt niet meer. We hebben nu een Delta variant. Er moeten nieuwe vaccinaties komen, nieuwe mixes. Waar hebben we het over? Waarom? Terwijl, doe kritisch. Wij zijn tropische mensen. Onze genen werken anders dan andere volken. Fruit, groenten, levend eten doet al wonderen. Alkaline water doet al wonderen. Volgens mij heeft Rita binnenkort een programma over gezondheid. Ja. Ga kijken. Want waarom promoten we niet sinaasappelen voor meer vitamines? De zon wordt al jaren bedekt. Waarom? Vitamine D kreeg je gratis. Nu moet je ervoor vechten. Waarom? Climate change. Ja. John, aqui na Motahanya, maneira Gwendoline Hazel, Tabisa, amita prefera vaccinatie e no biramalu pa worden opgenomen de hospitaal. Caminda bosso takeda inang zonder bezoek. Niet aanbe. Ik ben het helemaal met Gwendoline eens. Alleen, welke vaccinaties hebben we het? Om mijn buurman, die is pas gevaccineerd en die ligt nu in het ziekenhuis. Met COVID. Ik heb een vriend die in het leger zat. Die kwam van het leger, die is in het leger gevaccineerd. Die is een weekendje uit geweest met zijn familie. 12 man, COVID. Door hem. Dus over welke vaccinatie hebben we het? Kijk, hebben we het over een goede vaccinatie, doorgetest, die echt herleidbaar naar goede resultaten kan leiden. Geef mij die ook maar. Ik wil ook wel zo'n vaccinatie. Maar die is er nu niet. Dus waar hebben we het nu over? Ja, klopt. Aqui na Betty Tabisa, hasta aqui, vamos ter em suerte, passou dikke draaier, Vacinata IC. De IC. Dus, ja. Aqui na Stacy Tabisa, denk 2019, Mark van Ranst, aduna curso com pa verspreid corona, tour e hende haltunang, tabata ding si nang atra. Event 201? Documentaire. Event 201, ik zei. Pero manena nabuta op YouTube. YouTube? Of een kanaal na te weg. Sim. Wat een busca passar, combinó por a mire. Ja, dat klopt. Lo que ta combini nan ta pone, anto lo que no ta combini nan ta blocchiamo. Nan ta blocchi, nan ta kitele. Esse Google Event 201. Ja. Basically is het gewoon een event voor allerlei instanties
waaronder ook Bill Gates en de Bill and Melinda Foundation, de CDC. Heel veel landen hebben eraan meegedaan. Basically, waar die event om ging, is ze wilden een wereldwijde pandemie gaan testen. Dat is 2019. Alles in die test had dezelfde look als wat nu met COVID gebeurt. Google het maar, Event 201. Event afgelopen, een jaar later, COVID. Op precies de manier waarop die event is getest. Dat is toch raar. Niemand die aan de bel rinkelt. Niemand die het ziet. Dat is toch raar. Bill Gates trouwens, we hebben fact-checkers. Overal heb je op Instagram, Facebook en al die andere websites heb je fact-checkers. Je post iets, ze zetten gelijk, bam, het is niet waar, corona, bla bla. Waar komen die fact-checkers vandaan? Wie betaalt ze? Je kan niet zeggen, hey, Bill Gates betaalt ze rechtstreeks. Maar follow the money, zeg ik toch al een paar keer. Laten we gaan kijken waar die fundings vandaan komen. En dan krijg je eerst de eerste laag bedrijven die weer geleid worden door de tweede laag bedrijven. En daar valt nog niks op. Het zijn allemaal vreemde bedrijven. Dan krijg je een beetje de geldschieterijlaag. Dan beginnen dezelfde namen weer boven water te komen. En ga zo maar weer door. Dus uiteindelijk als je follow the money doet, word je gefact-checked door dezelfde gast die tegen jou zegt dat je moet gaan vaccineren. Ja. Shonan, Ja. John, even meta ganhando señal de Randy. Nós temos een videoclip. Video, si. Als het goed is, gaat het om een video van een arts die vertelt wat de mRNA kan doen. Ok. Prometo que nos vai, me quero mandar forte saludo para Yadira Beers. Yadira, macumpli. Eso. Nós não vamos ver videoclip. Australia plans a mass vaccination of children in a stadium setting. Here's the video. I want to stress that to the mums and dads, your children will be well looked after inside. When they arrive, they'll be literally ushered. We'll have nurses, we'll have some of the youth command, we'll have some of the young police from the various operations within police there just to guide them through as to where they go. They'll be looked after every moment inside the stadium, and they'll be well cared for. So mums and dads feel secure. We've got about 24,000 students we're aiming to get through next week. Okay, so a couple things here. You know Australia's on lockdown. They're going to gather 24,000 kids together to get vaccinated. Also, 0 children have died, 19 and under, in Australia. And it's important to us in America. Why? As a parent myself of 2 young children, that I want public health officials to make decisions about how to keep my kids safe. What does racial bias in medicine look like? This is a pulse oximeter. It measures your blood oxygen saturation level and also helps guide medical decision making. But studies have shown that it doesn't treat all skin color equally. Because of differences in how the skin absorbs light, black patients are more than 3 times as likely to have inaccurate, overestimated oxygen saturation levels compared to white patients. And that has clinical significance for COVID, since one of the main diagnostic criteria for COVID-19 is shortness of breath and low oxygen levels. Understanding racial bias in medicine can help save lives. Sim, John. Botava aqui graag Certo. ons passa e vídeo aqui. Explica-nos. Nou, toen hoort het zie. Voor de zakje is toen laatste aqui, de laatste die vind ik ook wel belangrijk. Want het is, er bestaat medische meetapparatuur en die is voluit getest op mensen. Maar het blijkt dat bijvoorbeeld die laatste glucosemeter waar die man het over had, blijkt helemaal niet goed te meten bij de mens met de donkere huid. Dus wat ga je krijgen? Hij krijgt een andere beoordeling, wordt anders behandeld, hij of zij. Wordt dus niet optimaal geholpen. En dat bestaat ook. Racisme door apparaten. Een simpele apparaat die het al doet, is de zeepdispenser in een publieke wc.
weet niet of jullie dat hebben gemerkt. Je was je handen, je wilt zeep. Hand eronder, hij pakt hem niet. Hand eronder, hij pakt hem niet. Iemand anders komt met een lichtere hand. Hand eronder, zeep komt gelijk eruit. Dus zoiets. Zoiets. Om maar een hele jeugdige vergelijking te nemen. Zoiets. Dus het bestaat. Apparaten kunnen ook discrimineren, omdat elk mens anders is. Elk huid is anders. Huid kan dikker zijn, dunner. Haar. Weet je hoeveel verschillende soorten haar er zijn? Maar je moet er wel bewust van zijn. Okay. Country is doomed. It is doomed, not just because of African Americans, but because by 2040, this country is going to be minority white European. You hear me? Minority white European. And you guys are going to have to start working more with Hispanics, who make up a larger portion of the population than y'all do. This country is doomed. Die is een beetje ver van fascinaties af. Maar dit is ook een feitje. De witte mens sterft uit. Ik weet niet of dat een gesprek is voor dit. Maar ja, ze zijn ervan, in Amerika zijn ze ervan bewust dat met de jaren, hoe meer we richting de toekomst gaan, hoe meer zwarte mensen door blijven produceren en hoe meer witte mensen eigenlijk voor carrière kiezen, gezin niet belangrijk vinden, carrière gaan maken en daarna achterom kijken en zien dat ze eigenlijk geen legacy hebben achtergelaten. Dus wat Biden hier zegt is eigenlijk van hey, we zijn ons ervan bewust dat we de minority zijn. En nog meer de minority worden. Dit is ook een argument die ik soms gebruik bij conflicten tussen wit en zwart. Maar dit staat los van fascinaties af. Of juist niet. Want het kan ook een reden zijn om juist door te spuiten, toch? Ja. Esse também tem possibilidade de algo conosco tem vraagtekenaar, sigur John. Maar aqui na maneira lixa te kuto te visa também escosco é assunto over die donor tá algo personal. Cada quem tá toma a decisão que segundo não tá bom. Gewoon respeitar ma perdele ora esta vaina. Sì, respeitar outro sua decisão. Yes. Sì, che mentre sei sicuro Alicia nós respeitar turene na decisão. Maneira me tabisa ja, tá bom curva, tá bom me se decidi que bota hasi kune, pero ja, bota tende asina tanto cos, bota mira asina tanto cos, mita haya mais hopi app, então mita punta mi mes da di onda tu recos na kita bini, da kimi tinko hasi ku tu informação aqui, então ja, maneira mita querer a mita bisa si mita contra of no, mi nota contra, no, pero mita bisa ta sina tanto informação ku bota bisa wel kimi tinko hasi ku tu informação aqui. Aqui na Ana Maria também minha opinião diz rond o mundo, mas ter respeitar isso não que não quer tomar a vacuna para sombra cada quem tem direito de visa não e para que respeitar assim é fácil se uma pessoa não quer tá claro, pero mundo inteiro foral aqui na Aruba nanta papia bonita visa é não tá obrigatório pero a cambia lei. Sì, è lei. Se você não vacinar, você perde o trabalho. A onda nos direito a queda. Você não tem direito nunca. Se você você vai te ver. Ja. Se você você vai te ver.
nosotros en derecho yunca. Sempre na mira nós como stock. A palavra stock market, a stock não está. Dus direito aqui, não te permite bem coisa. Zoals bij Hollande. Ze beloven van alles. Maar volgens mij de respect voor je keuzes ver te zoeken. Zeker omdat nu iedereen een systeem opwerpt voor bedrijven om jou te veroordelen voordat je er naar binnen komt. Dus ik respecteer iedereen. Ik heb een openstaande balie. Er komen alle leeftijdsgroepen komen in en uit. Ik hoef niet te weten of je gefascineerd bent of niet. Als je symptomen hebt, dan komen wij er toch achter. En dan verwijzen we je naar de deur. Mag je niet verder. Maar om nou tegen iedereen te zeggen, je mag mijn zaak niet in, omdat je gefascineerd moet zijn. Wie ben ik? Wie ben ik? Dat kan toch niet? Dat is toch disrespectful? Ik bedoel, als ik een donor ben, hè, mijn nier en mijn hart staat op de lijst. Ga ik hier toch ook niet vragen van, hé, luister eens, ik heb binnenkort een hart nodig. Dus de klanten die geen donor zijn, die mogen bij mij niet naar binnen. Want ja, welke reden dan ook, maar die mogen bij mij niet naar binnen. Dus discriminatie is de puurste vorm. Ja. Rechten van de mens, waar zijn die? Die zijn ver te zoeken. De Nuremberg-code, waarop vaccinaties getoetst moeten worden voordat ze überhaupt naar buiten gebracht. Waar is die? Deze vaccinaties zijn niet getoetst. De Nuremberg-code kan je zo de prullenbak in gooien. Voor hetzelfde geld maken ze een of ander gas voor je, je weet het niet. Stanley Day. Sim, Stanley Day, Stanley, welkom. Para mim, nota e vacuna tá e problema, tá e leinan kunang a impone usando a vacuna. A mim ku tá e problema, tá mister pa Papi, verdade. E não manipular a gente. Verdade. Sí. Verdade. Stel niet in razão. We worden gemanipuleerd tot en met. Ok. Aqui na Teo também com John. Aqui nenhum gente nota bene sem passa e prek. Pa sombra a mim com minha vrouw sia passe. Maar ik snap niet, als si bosna a vacuna, waarom ben je bang? Voor waarvoor ben je bang? Krom. Dit is het kromme, Rita. Theo, juist jij die gefascineerd moet zijn, of gefascineerd, juist jij die gefascineerd is, hoort je toch veilig te voelen. Daar is die fascinatie toch voor. Je hoeft toch niet bang te zijn dat ik jou aansteek. Je bent toch gefascineerd? 1, 2 keer. Je vrouw toch ook? Dus als wij jullie moeten geloven, gebeurt jullie nooit meer wat. Je wordt nooit meer ziek, Theo. COVID is weg voor jou. Ja. Ja. Aqui na Yadira de Puntra, Kiko ta in neurocode. Nuremberg-code. Google. Zijn letterlijk, volgens mij waren het 10 punten, 10 tot 12 punten, zo uit mijn hoofd. Verhaal in het kort. Wereldoorlog. Mensen vergasten zich maar dood en weet ik veel wat. Tragedies tegen de mens. Na de oorlog dacht men, shit, maar we hebben het wel te bond gemaakt. Wat als dit weer gebeurt? Dus toen hebben ze de Nuremberg-code samengesteld. Volgens mij waren dat 7 punten en hebben overheden 3 punten toegevoegd. Zoiets was het. Of, ja, hang me die niet aan op, ik weet niet zo zeer uit mijn hoofd, 10 of 12 punten. Maar daarmee toetsen ze de humaanheid. Daarin staat ook dat een proefpersoon volledig op de hoogte moet zijn van wat er in zijn lichaam komt en gaat. Google het, Nuremberg-code. Staat op Google. Alles wat ik zeg is gewoon op te zoeken. Oké. Ja. John, Akinana Margaret, Margaret Paulina,
te contra komt apara ku e rechtszaak contra Rutte i de Jonge. Running is nog steeds bezig. Maar laten we eerlijk zijn. We weten niet of die er ooit komt. En als die komt, weten we niet of die publiekelijk wordt behandeld. Dus, nos não sabe. Carabon, nós temos een pandemie. Voor Rutte en de Jonge is nu veiligheid van het land voorop. Hoe erg dan ook. En de rechters gaan daarin mee. Of je dat dan wilt of niet. Dat is een rechtsstaat. Ja, het Robert Bini is staatsgeheim. Ja. Akinana Betty de Bisa, no een verpleeghuis in Ribe Hollanda, naar Maastricht, saya baik apa, nami wak mi beschikbaar. Tur ebieu nang abakuna, nang kunang mis no apega outro. Por tinta amiku tura bakuna mitara muri. Ja. Awak kita kost. Bij de een is het onderliggende verschijnselen. Wat het ook is, hè. Als je zwakke longen hebt en een zwakke systeem, tuurlijk klapt die harder. Als je jaren hebt gerookt en je krijgt COVID, tuurlijk heb je meer last. Weet je, het is net als de griep. De een die heeft de griepprik nodig en de ander heeft hem nooit gehad. Is per mens verschillend. Weet je, ik zeg ook niet fascineren, hè, jongens. Ik zeg gewoon onderzoek, voordat je iets in je lichaam laat spuiten, eerst wat je in je lichaam laat spuiten. Wat voor stof zit erin? Als ik allergisch ben voor bepaalde stoffen, wil ik dat weten. Nu wordt het rechtstreeks mijn aderen ingespoten en ik weet het niet. Het kan resulteren in directe dood. Het kan een paar dagen duren voordat het erger wordt. Maar het kan ook goed gaan. Ik weet het niet. Maar wees kritisch. Ja. Je bent geen proefkonijn. En in deze fase is de wereld de proefkonijn. En de winnaars zijn Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, etc. Rita, nog iets. Wij Antillianen houden van poeder. Talkpoeder, babypoeder. Ja. Je doucht in de ochtend, woep, poeder over je lichaam. Ja? De laatste paar jaren heb je heel veel gevallen van huidkanker op Curaçao. Hebben jullie onderzoek gedaan? Weten we niet. Maar wat we wel weten, en daarvoor zijn ze ook voor uitgekomen, is dat Johnson & Johnson in de talkpoeder, die bij 9 van de 10 Chinezen op Curaçao liggen, kanker veroorzakend spul heeft zitten. Ze zijn in Amerika aangeklaagd. In Amerika hebben ze de mensen betaald. Maar in Curaçao of de Caribiën is er nog niet één rechtszaak geweest. Maar hoeveel van die jongens die 's ochtends even met een wit gezicht naar buiten treden, hebben misschien nu niet huidkanker. En ze kunnen het niet herleiden omdat ze nooit de mogelijkheid hebben genomen om het te onderzoeken. Het Johnson & Johnson is een merk, het ligt bijna in elke huishouden op Curaçao. Ga maar kijken hoeveel rechtszaken er zijn. Johnson & Johnson, billions hebben ze betaald aan nalatigheden. Aan mensen die ze gewoon voor de rechter hebben. Maar op Curaçao, niet één rechtszaak. Vind ik raar. Dat betekent dat mijn mensen slapen. Want John, ja, vind ik raar. Maar het is een koos voor AstraZeneca. Na stop com AstraZeneca, pa sombra hende nang abiramalu, tiende kamuri. Pero da papa die schadevergoeding. Nou, pa sombra. Ze hebben voordat ze wisten dat we ze aan gaan klagen. Heel eerlijk, als je zwanger bent, je krijgt een prik. En binnen een maand is je kind dood, dan wil je iemand aanklagen. Heel simpel. Kan je niet. Als je nu gevaccineerd wordt, je begint te trillen, je kan niks. Ze hebben elke fabrikant al gevrijwaard voordat jij een kans kreeg met je gezondheid. Je kan ze niet aanklagen. Ze kunnen nu billions verdienen.
En jij krijgt niet eens 1 euro voor de schade die jij lijdt. Blijvende schade, hè. Want de schade die door COVID komt, is 910 keer blijvende schade. Ja. Ahora John, mita wat bisa die senioren na ding in verpleeghuis. Na toeren vacuna, pero na mesa pega outro. Te sei eigenlijk maar lezen kost Europees. Je bent na mesa pega outro, je bent Nee. te sei te cosco bosa mita traga dos Nu moest ik weer blij. dos reiku minusa e voor en na die hintere assunto aqui. Então te pensei me avisa se man passar nos dating di con si vacuna, então esse maqui di con no vacuna pa sombra eta hopi informação que bota bisa wel ja onde verdade pa so maneira bota bisa tot koste geheim. Shermger, dat is John, goedenavond, maximaal respect voor je broer. Mijn vraag is, zit er in die eerdere vaccin ook de middel? Ja, van die zit er ook al. Ja. Het is een plan, hè. Het lag al klaar voordat ze voor ons kwamen. Ik zeg voor ons kwamen, want het was een plan. Je ziet het aan Event 201. Waarom ga je een event organiseren met zulke megacorporaties om een pandemie te gaan testen, terwijl er geen pandemie is? Er is geen pandemie, die is er jaren niet geweest. Maar als je alles achter elkaar zet, ja, hij zit erin, man. Hij zit erin. Hij zit erin. John, ongetwijfeld. Meeting Kuhari pa sombra, Theo de Bisa, Dr. John, en to Eva Moreno de Bisa. No, totaal geen niet. Dr. John, maar Dr. Theo, toch? Zie, geen dokter. John is kritisch omdat Johns vader is gefascineerd. Mijn broers zijn voor hun beroep gefascineerd. John is ook kritisch omdat John een vrouw heeft met een zwak immuunsysteem. Ja, wat gebeurt er als zij die prik krijgt? Zijn wij wel klaar om zonder mijn vrouw te leven? Het is misschien een hele kritische vraag, maar je moet hem wel stellen. Ik heb hier een vrouw hier aan de balie gehad, die ging emigreren naar Curaçao. Die vertelde mij dat ze haar man niet eens durfde te vertellen dat ze op de ochtend dat ze wil vliegen naar Curaçao gaat vaccineren. Toen heb ik er wat dingen laten zien. Zwart op wit. Ik overtuig niemand. Kijk, oordeel zelf. Doe met de informatie wat je wil doen. En ze heeft gewoon besloten om de man niet te zeggen. Waarom? Omdat de gevaren wegen veel meer nu in deze vorm van het leven dan de positieve acties van die vaccin. En ja, ik zeg wees kritisch. Ik zeg wees kritisch. Dr. Theo. Theo malo. Sigur. Gwendoline, non stuur awardo dia nos tá chiquito junto com talkpoeder, miljoenen tabe a usa talkpoeder. Até nós aqui te ainda e nog steeds met a usa talkpoeder. Tegenwoordig nós te wak tour e kos nang sin te wak yin kos antes no tating yung kos nang aki tour hende alaga vacuna na yunang na chiquito. En volgens antes tambe ora bij vakantie buitenland voor mister a vacuna e nog steeds. Sì, però ja, a trove maniera ora che ti un malaria, che se io voti con vacuna, però a trove e vacuna pa malaria ta años di onderzoek. Anders, gewoon anders. En één zo'n prik duurt 5 jaar, heb ik ook gehad. Gaan we naar Zuid-Afrika, even prikken, want wij reageren anders op cultuur daar. Vaccinatie erin. Maar wat spuit je in je lichaam? Iets wat onderzocht is. Iets waar artsen met je over kunnen praten. Iets waar andere professoren gewoon onder de microscoop kunnen controleren of datgene erin zit wat erin zit. Kan je nu niet. Die talkpoeder, ja, die heb ik ook gebruikt. Maar niet omdat ik het heb gebruikt
ben ik het blijven gebruiken toen ik bewuster werd. Ze zei, vroeger was het er niet. Nee, vroeger was het er wel. We zijn nu bewuster. Als vroeger iemand in ons familie doodging aan kanker, vroeg niemand, hoe komt hij eraan? Iedereen zegt, oh, kanker. Maar hoe komt hij eraan? Weet je hoeveel soorten kanker je hebt? Een kanker is een cel wat zich niet meer regenereert en andere dingen gaat afgeven. Hij gaat zich anders gedragen in je lichaam. Waarom? Ja. Daar begint het bij. Waarom gaat die cel zich anders gedragen in jouw lichaam, waardoor die kanker wordt en zelfs uitzaaiingen veroorzaakt? Waarom? Ja. Seguro. John, outra pergunta, tá? Wat zijn de mogelijkheden van bijwerking voor een zwangere vrouw? Pas zo zijn het dan met 10. Anto atrobe mi amira trobe riba social media ku hopi hende moe na estado ahaya mescram to un cos incrível ku de korte tijd de aantal luna hopi damitas na gutaba na estado ahaya mescram kibo popisa jesaki. Lichaam stoot af wat het niet herkent en wat het als vijandig ziet. Heel toevallig zit je baby in je baarmoeder op dat moment. Maar een reiniging, je lichaam is zelfreinigend. Dus ja, triest toe. Alleen dat kan ik zeggen. Ja. Mijn baby is geboren oktober vorig jaar. Niet gefascineerd. Niks. Ja. In deze tijd vertrouw ik ze gewoon niet. Er is trouwens, je hebt Guido van Meijeren, politieke partij. Althans, een politicus van een politieke partij. En die heeft Rutte aangesproken op het feit dat men niet wist dat elke patiënt die nu in het ziekenhuis ligt, al gevaccineerd is. Of hij dat nou wilde of niet. Of ze dat dan weten of niet. Google het maar. Oké. Het was hier in onze kamer. John, Lisha Chakuto de Bisa Anto Awakta Ambe Kiko Corona Tahasi Kubo Placenta. Placenta misa, long zien misa. Want long, kijk, krijg je corona, zetten ze je aan de zuurstofapparaat. Staat de zuurstofapparaat te hard, dan gaan je longblaasjes helemaal naar de maan. Soms, hij staat ook 9 van de 10 keer te hard. Te hard. Waardoor patiënten gewoon meer dingen ontwikkelen. En uiteindelijk sterven of ja, te zwaar hebben, onnodig te zwaar hebben. Dat weet ik wel. Maar placenta, ik ben een man, hè. Oei. Ai. John, o que vou bisa di tour mondkapje na aqui, pessoal. Aqui na Anastasia da bisa e cos di mas erta hasta ora hende te haye junang te eis nan keda com mondkapje tour e doloco nanti. Terwijl het niet helpt. Ja. Ik ben schuldig. Ik verkoop ook mondkapjes. Het is een golden business. Ik verkoop mondkapjes omdat jij je veilig wil voelen. Heel simpel. Maar werkt het? Nee. Meer kan ik niet zeggen. Werkt het? Nee. Het werkt niet. Het gaat er recht doorheen. Het komt nog steeds binnen. Het werkt niet. Zoek maar op. Geloof me niet. Zoek maar op. Aqui na Gwendoline descreve corona, te verkalk, te bo placenta, ziet in COVID. PC, te importante, pas zwangere vrouwen worden gevaccineerd. Pas sombra oren, een zwangere vrouw, COVID wordt opgenomen, wordt in firma, wanneer breng je kind ter wereld door een keizersnee. Abotigo firma, pas sombra, de keizersnee, botigo haya, pa e yuponanse.
de estado para hasi is. Hier heb ik nog nooit van gehoord. Maar als dit de reden is waarom zwangere vrouwen zich gaan vaccineren, ren. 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 Ik weet niet hoe ik dit moet opvangen, maar ik lees het even 2 keer. Maar dit kan nooit de argument zijn. Nee. En even, ik ben geen dokter, hè. Maar ik heb wel vrienden die artsen zijn, verplegers. Mijn vrouw zit in de zorg. Mijn beste maat is een microcellulair celbioloog. Dus informatie komt waar ik vandaan kom. Alleen, ja, het verlaat me. Daar blijf ik liever buiten. Ik laat de placenta aan Rita over. No. Maar pas station ik heb John. Alsjeblieft. Met de lange zei pe de jong dan. Maria de Misa again nang corso nosa un señor na estado barrica 6 luna nang a opere pone su baby den couveuse i pone e mama den ICU i turdos de grave persoon zogenaamd turdos COVID hallo is het un crime anche met turdos ting corona. Interessant. Wel zie. Strano. Interessant. Ik weet wel van ouderen die verdacht werden van het hebben van COVID, zijn op een afdeling gezet met ouderen met COVID. Die zijn overleden op die afdeling, maar na testen bleken ze geen COVID te hebben. Oké. John, interessante esaki, no? Betty Tapone John, ex-CDA van Linden. Si gana 9 miljoen euro. Siewert van Linden. Si. De un rap tempo. Ik zag nu de jongste CDA-bos samen. Dat deur die visa voor Siewert van Linden. Crimineel, hè? Crimineel. Ai. Bertha is op de hoogte, crimineel. Si. Eigenlijk hebben ze zichzelf rijk gelobbyd. Ze hebben gewoon ervoor gezorgd dat externe bedrijven die maskers wilden leveren, geen maskers, geen aanspraak konden maken op de deal, op het budget van de staat voor mondkapjes. Ze hebben een stichting opgericht en via die stichting hebben ze de mondkapjesdeal binnengehaald. En ja, meer dan 9 miljoen. Alleen Siewert, hè. De partners hebben ook nog geld. Dus, en volgens mij had iemand laatst een villa gekocht. Dus het is een boerengoed. Ja. Big business. Aqui na Santa Mira, Shonang, Liesje Apone, un link avero nos por poi cheque, sigur. Ja, Betty Tabisa, mondkapje, fraude, CDA, Hugo ta. Aqui na Si, Sherm. Johnny, sorry, de antwoord op mijn vraag is niet juist beantwoord. Ik bedoel, zit er ook in, bijvoorbeeld een vaccin tegen mazelen, ook de middel mRNA? Nee, deze vaccin is de eerste vaccinatie die via het mRNA-systeem gaat werken. Ik wil niet zeggen dat ze niet met anderen hebben getest, maar de eerste publiek gemaakte mRNA-vaccin. Ja. Is die zo beantwoord? Wat atende een beetje. Mite que da bisa, si bota hinka ecos eating, bomente e biba com medo, sowieso bota hasi bom esmalu. Mi também arranha corona, então simbira malu, simplesmente tiki spierpijn. Pensei, tursiman, tanto a mim como minha família, nós estamos e me tem fé, com a cas, aqui, corona, não portumba abau. Eso. Op respect. Het is eigenlijk, we houden onze levensstijl in de gaten.
En ik heb het gekregen, maar het was niet zwaar. Maar we zorgen ervoor dat we onszelf niet in de positie brengen om corona te krijgen of sneller op te vangen. Dat is toch logisch? Dat doet toch iedereen? Ja. Ja, Sherm, klopt. Zie, you're welcome. que men essa de bisa John quanto miljoen boe. abo a Ghana ku e mondkapje na Esther komt voor een paar, no. Nee, geen miljoenen. Mensen wilden gewoon mondkapjes met mijn merk erop. Dus die heb ik geleverd. Niet per se als reddende middel, maar meer als fashion item. Mensen wilden gewoon niet met een groene masker op straat. Ja, ik maak leukere dingen. Ok, Aruba, a maioria gente com COVID grave e já 4 a fallecer. En ik vraag mezelf, Pakiko, mandanang leo voor die familie pa sombra Colombia nota fácil pa manda boser keri back pa Aruba. Tristo. Ja, esse ja, een situatie hopi vervelo. Sigur. Leganos, mita que un pergunta cardinal a trove papiando di mRNA misa ku M te para pa messenger que men eta manda un mensaje pa bo cellena. Sim. John, corrigi-me se me interrompes. Sim, assim é mais ou menos. Não tem médico termo, eu tenho um vídeo para você, para o vídeo de 8 minutos e pico, que saco Vou poner depois. Rita por poner, sim, nós vamos poner link depois. Pero ja, in principe, dus wat je zegt, het gaat via de geheugensysteem van dat celletje, haalt hij de fascinatie heen en weer. Ja, en omdat het celletje een memory heeft, weet hij hoe hij zich daarna moet gaan gedragen. En daar zit een belangrijk punt, want hoe hij zich daarna gaat gedragen, bepaalt of je nou beter wordt of zieker, of nieuwe ziektes krijgt, of een nieuwe delta variant gaat vormen, of wat dan ook. Dus voordat hij het verwerkt heeft, is er nog niks aan de hand. Maar nadat hij het verwerkt is, daar zitten de zorgen. Niemand heeft het over die sequence. Stacy die bota el link para nosso wake AUB, que men botou compromisso com Stacy. Sim, seguro que sim. A tua me sabe, by the way, Stacy, então da mita mas pica mes. Me conhecer personalmente que men va priminti mira para cumprir, porque senão vou atender bobieu. Rita sempre uma cumpre, toch, Rita? Não, me sabe. Porque malava minha mama de Pôncio Pilatos. Ai. John. Sim. Ai. Vaccin moeten veilig zijn. Dat is een fundamentele voorwaarde voor elk vaccin. Om in de EU-markt te worden toegelaten, zijn deze voorwaarden wel reëel. Nog een keer? Het eerste gedeelte heb ik gemist. Oké, vaccin moeten veilig zijn. Dat is een fundamentele voorwaarde voor elk vaccin om in de EU-markt te worden toegelaten. Zijn deze voorwaarden wel reëel? De voorwaarden zijn reëel, maar dan moeten ze wel getoetst worden. Zijn ze getoetst? Nee, dat is die Nuremberg-code. Dus nee, ze zijn hier niet aan voldaan. Op dit moment. Met deze vaccin. Want nogmaals, we hebben het over deze vaccin. We hebben het niet over de polio en de pokken en de meningokokken en dat soort dingen. Ja. Die heb ik ook nog allemaal gehad en ik zit hier ook gewoon nog steeds. Dus we moeten voorzichtig zijn met bepalen waar we het eigenlijk over hebben en echt bij de onderwerp houden.
We hebben het over dit vaccin. Ja, sigur, Ja. sigur. Nikita bisa steli precies esaki. Esaki ta verdade sigur. Di conti miedo di mori. Amiting mas miedo di ta morto Babiba. babiba. Dus biba com medo de morrer, amita enjoy vida. Dia tami dia mita bai. Mita biba dushi. Sigur Niki. Esse não sa. Sigur. Dat is boke abonnement die vaccin. Sigur. Ewa, even te visa. John, de EU heeft het wel goedgekeurd, dus volgens hun wel veilig. Wat denk je hiervan? Slavery was ook legal. Ja. Daarmee zeg ik denk ik alles, toch? Legal betekent niet right. Dus ja. Farida Tabisa, het wordt vaccin genoemd, maar is eigenlijk genetic therapie. Kan ik me wel in vinden. Ja? Kan ik me wel in vinden. Nou, als je gaat kijken wat gentherapie inhoudt, kan ik me wel in vinden. Alleen het heeft wel een blijvend gevolg. Nou. Ja. Akinana ku Bill Gates mis abay esconde panang nada pa sombra ami te volgen in move nang tambe zegt ook veel. Ja, Bill Gates, de gevaarlijkste man van de wereld. Een van de rijkste mannen van de wereld. Wat grappig is dat toen de pandemie begon, heeft hij ontiegelijk veel landbouwgrond opgekocht. Dus als jij nu voorbeeld, de aardappelen van McDonald's worden gemaakt op zijn land. Sinds hij dat heeft gedaan. Dus dan kan je al eens voorstellen hoeveel land deze man heeft. Hij heeft in alles een vinger in de pap. Fauci, ik vertrouw Fauci niet. Toen alles met HIV misging in de jaren 90, was het Fauci. Wie zegt ons nu om voor maskers te gaan en voor vaccinaties? Fauci. Wie heeft van het jaar toe moeten geven dat hij gelogen heeft? Fauci. Wie gebruikt het als boegenbeeld voor de wereld? Fauci. Heeft ook weer een directe link met de CDC, Centrum for Disease Control. Amerika. Ook niet te vertrouwen. Want het Tuskegee-experiment is door hun voortgezet. Ze hebben heel veel testen gedaan op de zwarte bevolking, zonder het ons te vertellen. Puur om naar de resultaten te kijken. En zelfs toen ze wisten dat het misging, lieten ze het misgaan. Dus het zijn niet echt de betrouwbaarste partijen. En als je gewoon naar de staat van Amerika kijkt, hoe ze zwarte mensen, Afrikanen van de diaspora behandelen. Ja, ze schieten je liever dood. Als ze je liever doodschieten, waarom zouden ze je redden met een vaccinatie? Dus die vraag, daar worstel ik ook alweer mee. Maar ja, dat geldt eigenlijk voor al die andere landen toch ook. Waarom zou je mij helpen? Je hebt me nooit geholpen. Toen we hulp nodig hadden, kregen we die niet. Als we nu hulp nodig hebben, als ik nu geld nodig heb en ik zou geen werk hebben, moet ik mijn hand ophouden bij de sociale dienst. Maar ik kan bij de GGD gratis balkoenen halen. Gaat niet. Gaat er bij mij niet in. Ja, akinana atrobe Gwendolyn de skibi die kon op je handen nota akere de vaccin ku COVID. Pero si bota malu die outra cos bota bij dokter kaba bij apotheek toma remedi bosa kiko ting ading anto tatuma bota tuma bo remedi pa bobira bo. Mescos ku si boting die hasi operation bota hasiele. Toch, akinana Gwendolyn bosa Non si behandelen kaba, Gwendolyn. Eigenlijk non si behandelen kaba si sombra. Un takere nos no takere dingen vaccin. Karawom. Kawai maka ibis ook beoordelen kosten na dreetje zie. Het is niet dat we niet in de vaccinatie geloven. We geloven niet in dit vaccin.
omdat die niet is getest. En als die is getest, ga eerst maar eens die testresultaten opzoeken voordat je deze vraag aan de mensen stelt. Want als die testresultaten beschikbaar waren, zaten wij nu niet in dit gesprek. Ja. Ja. Toch? Of heb ik het mis? Ma pone een link aangifteoverheid.nl waar toerisnang que lezen hinter het documento nang je aangifte ko tinta tu loga di Marco Rutte ko huga de jong. Pues dan ko te interesa tu ma tempo anto hasi isaki. Stanley Bishop te bisa ami te kere de mi natural high ku mi anansi kune a gift of Almighty. Yes. The best gift of life, Stanley. The best gift. Sigur. Ja, atrobe Betty askibi un cose ku mi quiera papi over die J ku en verdad Betty tiene un punto. John Strayo nos nota tiene nada más de Wuhan. Die caminda vleermuis na abula llega na todo país na hasta Holanda. Betty, moet een poppen doen. Dat is straaien hoor. Het Chinees, nou kijk, de Chinezen wisten wat ze deden. En eerlijk, masterpiece. Hoe zij het hebben aangepakt, zij hebben de wereld nog steeds in shock. Zij geven poolparties met 300-400 man. Water spuit op straat, veel schuimen, noem maar op. Google het. De grootste poolparties waren dit jaar. Eind vorig jaar had je ook de grootste poolparties in China. Wat ze eigenlijk hebben gedaan is, ze hebben het Westen een poepie geleerd. Gewoon letterlijk. Zij wisten wel hoe het moest. Natuurlijk hebben ze het niet overal even knap gedaan, maar ze hebben het wel gedaan. En ze zijn uit die crisis gekomen, ondanks dat ze last hadden van de nieuwe variant. Maar je hoort er niks meer over. Ja. Het is geen Chinese virus meer, het is een Amerikaanse virus. Het is trouwens ook in Amerika gepatenteerd. Dus ondanks dat papier over die patent, we moeten ook weten wat patent is. Hè? Mensen hebben iets bedacht, willen niet dat andere mensen eraan komen, gaan dus naar een patentzaak of organisatie en gaan dus claimen dat die patent van hun is. Dat betekent dat iedereen die gebruik wil maken van dat recept, hen geld moet betalen. Raar maar waar, er is nog steeds iemand op dit moment die aan HIV verdient. HIV is gewoon gepatenteerd. Is gewoon bedacht in een laboratorium. Is gewoon gepatenteerd. Ik heb hier, als ik zo even mag spieken. Even kijken. 73 patenten zijn onderzocht. En ze zijn allemaal vastgelegd. Sommige worden zelfs gebruikt in oorlogen. Ja? Als je een vliegtuig boven Syrië hoort gaan. En er valt een gas uit. En je hoort in de media. Ja, ze zijn voor gas. Wat denk je dat die gas is? Dus patent. Diezelfde troep. Daarmee verlengen ze het leven van ons voedsel. Kijk maar naar Bayern. Kijk maar naar, hoe heet die andere zaak? Monsanto. Dus we moeten wel weten waar we het over hebben. We hebben het over gepatenteerde stoffen en recepten die men uitgeleend hebben om dingen te maken. Dus iemand is gewoon letterlijk rijk aan het worden van het COVID-recept. Wie weten we niet. Maar iemand wordt daar rijk van. John, promego mi bini pa Farida, Theo de Bisa,
John kunang bisabo, bota hanya €1 miljoen, papo bij tuma e prek, bota accepte? Met die Bateo. Isso sei, lagateo daí. Theo Lagateo bij tu Beto. pensei um men. We kosten het daarbij over die cent. Kosten het daarbij over die freedom. Freedom die mikur pa amito die ki amitas. Ato John Freedom bate- die miljoenen. Correcto. Toch? Farida Tabisa, de staat geeft honderden miljoenen bijdrage aan de ontwikkeling van vaccin aan farmaceutische bedrijven. Nederland heeft een inspanningsverplichtingen af te geven voor het ontwikkeling van een vaccin en geen levensverplichting. Hier lopen de verhoudingen dan scheef. Ja, de machtige mensen van de farmaceutische industrie worden alleen maar rijker en machtiger op deze manier. Farida, helemaal mee eens. Want, Goed verwoord. Ja, juich. In farmaceutisch naam Pfizer, tour. Dat je. En we moeten niet vergeten, zij lobbyen, hè? Ebola ook. Ja. Ebola ook. Hendrik, helemaal terecht. Ebola ook. Ja, klopt. Ja. Klopt. Dus ja, Mita wat apa bij Bisa Uncosmas, Shona bij Czech, kiko tá passando na China. Dam George Floating Riba YouTube. Oké. Tongkos no tumanota panos bij Czech. Amita pidi hinter Nederlandse Centrale Bank. Sim bij Tabe. Awel sim. Pero Betty, hey, poneme in altura enquanto die aangifte die Rutte de jongen, hey, please. Mama Stacy. Stacy, mita flow di kere ku John ta stima placa mas ku subida. Ela toma vacuna e muri laga placa e no laga placa paga. Tapa suona. No, is hij te barato. Muri não stuurt com muri, is hij te barato. Pero no momento, é hora chega. Dus COVID, HIV en ebola lappen producten. Helemaal mee eens. Ja. Hey John, wat een bizar. Dat moet je zeggen. Moet je zijn, mil meer está bom. Theo, é alma que não tá paturando, não. Ja. É alma que não tá paturando, não. Aki Gerard Tabisa, is COVID-19 celebrate release of het is onschuldig? Ik wil dat jij zelf die vraag beantwoordt. Google Event 201. Oké. Ja, met de keren, John. Ja, met het in Koosnanko eigenlijk, ja, Kiko, sim, essa aqui também tô onde pergunta, né? Kiko bopo bisa die PCR test. Het voelen meneer la rape me. Nou, PCR-test, ja, kijk, ik wil niet richting een testsamenleving. Testsamenleving gaat niet. Waarom zeg ik dat? Als jij vorig jaar al voor de pandemie niet genoeg geld had, dan heb jij na de pandemie of tijdens deze pandemie al helemaal geen geld. Dus jij moet gaan testen voor je de bus instapt. En je moet gaan testen voor je een winkel ingaat. En je moet gaan testen voordat je in een club ingaat. En je moet gaan testen voordat je weer naar huis gaat. Ga vliegen, op vakantie, noem maar op. Een vriend van mij zei laatst, zo, €700 extra was ik kwijt, man. 3 maanden op vakantie. Je wordt overal getest. €700 extra. €700, hier in euro. Dus bij jullie is het gulden. Ja. Ik ben niet voor een testsamenleving. Ik vind het ook absurd. Gaat niet. Ik vind het machtsstreek. Want als we ons eenmaal daar hebben, dan is het niet meer op te heffen.
Dus daar gaat je geld naartoe. Dus ik ben er gewoon tegen. Ik ben er gewoon falikant tegen. Oké. Ja, Akinana, Betty. Betty Tabisa, wat een leuk programma zeg. Informatief, vol met een beetje humeur. John, je bent top. Graag gedaan. Shona, Corda, delen programma. Niki D. PCR-test. What a joke. Zie, Corda, delen programma. Sigur, €50. Abai, 50 per beanbag. Als je je uitslag op tijd binnen hebt, hè. Als je je uitslag op tijd binnen hebt. Want wat is gebeurd? Je wordt getest. Moet 72 uur geldig zijn. Je komt op Schiphol aan. Testuitslag niet binnen. Je wacht. Test komt niet binnen. Vlucht gemist. Gratis omboeking. Nieuwe test gaan doen. Je staat op Schiphol. 100 zoveel euro gaat er weer uit. Test komt misschien weer binnen, misschien niet. Heb je geluk dat hij binnenkomt, mag je doorvliegen. Maar nu is alles weer verschoven. Want nu kom je weer ergens anders niet op tijd aan. Moet je weer omboeken. Dus je test gaat steeds meer andere problemen veroorzaken. Bij sommige mensen doet de app het niet. Heb je alles in de app, doet hij het niet. Ja. Probleem. Dus PCR-test. Killing. Geldroof. Ja, John, mirando nos hora está llegando. Ay Dios, daqui Dios me no así ese como só lo meu puta testa etc. Ai. Me sabe, te aceita Stacy. Vamos que man, tem aqui Theo de Punta quanto aí John tem. 37 Theo. 27. Dus, ja. Nou, John, prometo nos acaba o programa de hoje, Shona, dia mais, mas danke que você está batatei, corda, share, então, cara novo, link não também. Sim, novo não, volg nos, like nos, passina, nos conseguir crescer. Melisha Coke de Puntra onder John te traha. John, coisa bem interessante, Pavo. Digam. Bom, ja, me gebendi na começa a ter um interesse. Ai, não, aí está. John. Diz o nome do plano. No, John, te mais fácil mesmo. John, de diretor de 5999 Cargo NL na Hoofdvliet. Mensen wat die miste, manda caja onder kuboke rond het mundo. Bobisa kuta di pica by the way, wat hij 10% korting. Zeker John. Não é isso, é? Não é isso. Bom serviço, tot en met. Sigur. Hende nama siya amable. Dat John so amable. Gillian também. Dus ja, babosa. John, me quero dar uma chance para despedir de nos seguidores, não? Que tem a noite, que ajuda nos a trazer a opinião, trazer outra banda de medalha. Sigur. Steli, sigur, bom programa, siga com o programa, bom apresentar e bom explicação. Yes, blessing. Dank je, bedankt. Dat was ook een beetje de bedoeling. Toen ik werd gevraagd, wilde ik aanwezig zijn, niet om mensen te overtuigen, maar mensen te informeren. Dus, nogmaals, ik zeg niet, ga niet fascineren. Ik zeg niet, ga wel fascineren. Ik zeg gewoon, kijk wat je in je lichaam doet. Het is belangrijk. Je hebt er maar één. Je hebt maar één hart, één ziel. Kijk wat je ermee doet. Weet je, dat moet de boodschap zijn. En als je goed voorzichtig genoeg bent, en je hebt een fascinatie, afijn, en je bent goed, blessings. Heb je hem niet, ook blessings. Cuida. Esther die John, me quer mandar panha para Haiti gratis para ele na die aardbeving.
Kiko popo hase pension aqui. Esta vem papia. 0630 35 21 60. Bota ponele de comments. Certo. Seguro. Sí, John, que men ser consciente, ser responsable com bokurpa. Bom tabisa ni si vai vacunar, bom tabisa no vai vacunar. Pero si sa kiko botasi. Sim. Isso é importante. Para tu rende. Ok. John, me quero chamar 1 milhão de danki. Estava imenso prazer, honor para Timbo de Pika Pika Talk Show. Para prometer mitar holandês, mitar papiamento. No, me te quero para isso não de habla holandês. Lo a queda contento. Despedir de bo fan holandês. Iedereen, dankjewel voor het kijken, luisteren. Niet vergeten te abonneren op Pika Pika Facebook. Instagram is er ook nog. En we zijn snel weer terug. Theo, Carabono, bende bo alma. No stay. Ai, Dios mío. Show Tour. Dank je mais para você não sintonizar Pika Pika Talk Show. Então, com amor, nós desejamos bom semana. Passou feliz a noite. Então, te outro semana oficial, 5 de setembro, Pika Pika te começar com seu nieuwe seizoen. Para mim estava um prazer te mostrar você não. Tour dos banda de medalha de enquanto vacuna aqui. Bom? Me estima vosso. Tutui. Doei. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. After some disinfection, our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, St. Martin, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, and more. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999. Or email us on info@5999cargo.nl. 5999 Cargo, for all your cargo needs. Pika pika, pika pika, Pica, pica. Pika pika curita, aqui não tem protocolo. Sem tapa bobeira. Pika pika curita, Pica, pika pika, pika pika. Pika pika curita, aqui não tem protocolo.